De VHP, die vorige week gestart is met een drive-thru groentemarkt bij de Olifant, mag van het COVID-managementteam dit concept niet meer hanteren. Dit vanwege de toename van het aantal besmettingen. Het team dat de groentemarkt is gestart, probeert ondanks deze beperking toch nog de voorraad groente die over is kwijt te raken aan de gemeenschap. Dit is de reden waarom er nog groente is geleverd aan behoeftigen en instanties. We spraken met een van de initiatiefnemers, Jason Bakker, die vertelt dat zolang de voorraad strekt de groenten geleverd zullen worden om te voorkomen dat ze bederven. Het punt is dat wij een voorraad hebben van producten die ons geleverd is door de boeren. En die voorraad moeten we kwijt krijgen, want anders gaat die rotten. Ons voorraad is nog groot. Ook wat de boeren moeten leveren is er nog. Ik word plat gebeld en mensen die producten willen afzetten. Maar het gaat er nu dus om dat wij dat hebben. En onder andere het Diakonessa ziekenhuis heeft ons gevraagd om even langs te komen. We zijn gegaan. En zo doen we even om te kijken dat wij dat wat we hebben kwijt kunnen. De nieuwe maatregelen gelden. Ik sta eigenlijk illegaal op straat. En punt is, waarschijnlijk moeten we dispensatie aanvragen. Maar ja, het hebben van een dispensatie waarborgt jou niet dat je geen corona of whatever krijgt. Dus het beste is denk ik dat wij gewoon de veiligheidsaspecten in acht nemen. En gewoon op menswaardige wijze verder gaan. Maatregelen gaat corona echt niet tegenhouden. Maar jullie geloven wel dat het ernstig is nu, hè? Ik geloof echt dat het ernstig is, zeker. Daar niet van. We moeten altijd en wel gezond blijven. En het punt is dat wij een economie hebben waarbij onderdelen van de economie, agro-ondernemers en consumenten, ernstig in problemen raken met deze maatregelen. En wij proberen niet te dwarsbomen, wij zijn juist constructief bezig. We zeggen van, dat zijn de maatregelen, we hebben ons eraan te houden. En wij gaan kijken hoe we kunnen passen en meten en door die maatregelen heen kunnen. Jason Bakker, een van de initiatiefnemers van de VHP Drive-Thru Markt, tegenover onze nieuwsdienst. Nu de partij dit concept niet meer mag hanteren, wordt er toch getracht de voorraad groenten kwijt te raken door te leveren. Bakker benadrukt de COVID-maatregelen serieus te nemen.